zijn ballen, ziet die bal verspreid in de achterin, dat is ook van iets. Ja. Als het iemand miskoopt, dan kun je hem daar hoor zien, voor die stijl verspreiden wat hij heeft. Altijd wat anders dan net scoort. Ja, Alleen maar ja, hier. dat is net wat, maar die koelkop van de Afrikaanse span is... Helder. Voilà. Voilà. Ja, klaar. Zeg, ga je die wereld begraven in mensen? Altijd geloof op. Dan loop op af en ik niet, maar sorry, die raad niet de rechten en loop op af, ja. Maar als je ook de, ja, loop op de, hij niet loop op niet. Nee hoor, Pollard. Pollard is die kalmste, ja. Je betekent iets met zien. Hij even op Frans op tegen sap. Maar hij weet kan. En Frans wat hebben? Krijg me nemen. Is dit? Groot. Die maar die staat in daar. Ik zag iemand nee. Wel oks. Wacht zo. Hij staat in. Je lijkt Malcolm. Ja, ik lijk Malcolm. Malcolm stieren werk in elkaar. Ja. Als al dat je Malcolm tegen. Regen nu. Als ik die niet vergeet dat nu. Ja, hij leeft wel. En dan vergeet dat ook. Maar zoals hier en die altijd. Lekker hier Malcolm tegen. Weet je wel? Hoe kochen? Ja. Dat is altijd het lekkerste. Als je anders speelt, moet je op een tafel of dat is hier kwaad. Als je kind kwaad. Het is Hier, dat is keren. nee, weer dat alleen. David de leemde is aan het spelen. Jess. Jessie is net zo maar Jessie vergooit maar ja, dat is goed. Dus daar zit een paar scripten. Ja, hij heeft nou die record voor de combinatie voor die meeste keer samenspel als zeker kan. Ja, daar is het rens kunnen bij. Voor jou wens ook zo, voor je alles lekker niet. Ja, lekker. Maar, zie je, wat ik bij hem gehouden, hij was staan met die breedpunt voor die laatste bal aan het geven. Hij breedpunt die bal aan het geven voor die laatste, om de trein te gaan. Hij was in het voortvat. Nou, hij is altijd nog een professioneel, dat is wel bezig. Hij is in de rij. Ja, dat is dus wat anders. Ja. Nee, dat was iets van dat er is. Ik niet zeker van dat er is. Ja, net is En dan, hij sloeg op Thailand. iets te bed. Hij zit Hij en de Sleeman, hij is kind nog niet. En te spelen met de armen. Hij speelt weer nog. Hij wil net. Ja, en dan zit het allemaal die gaat te warm. is heel Facebook. Nee, die op Facebook. Is je net zo? Ja, We gaan het voor het zo goed zien. Wens dat Marina dus. ja, zie Ja. ik nou. Er was moed voor te zeggen van. Ik niet zo komen doen. Wat je ook paar jaar.